Wito dead 73%, van de mannen boven de 60, jaar minstens, dry ernstig, fouten maakt, tijdens de masturbatie die onherstelbaar schade aan de prostaat, het hart en zelfs permanente impotentie kunnen veroorzaken. Wat mij, als specialist in geriatrische urologie al meer dan 2 decennia, het meest schokt, is dat de meeste van deze mannen niet eens vermoeden dat hun meest intieme gewoonten hun seksuele gezondheid en levenskwaliteit stilletjes kunnen vernietigen. Hallo, ik ben uroloog gespecialiseerd in mannelijke gezondheid en veroudering. En vandaag deel ik informatie die het seksleven van duizenden mannen letterlijk kan redden. Gedurende mijn jarenlange ervaring met het behandelen van oudere patiënten, heb ik alarmerende patronen ontdekt, die zich in elke spreekkamer herhalen. Mannen die bij me komen met ernstige prostaatproblemen, erectiestoornissen en zelfs cardiovasculaire complicaties, zonder te vermoeden dat de oorzaak van deze problemen lag in gewoonten die ze als normaal en onschadelijk beschouwden. Masturbatie is een natuurlijke en gezonde handeling op elke leeftijd, maar na de 60 verandert het mannelijk lichaam aanzienlijk en vereist het specifieke zorg. Helaas heeft het gebrek aan adequate medische informatie ertoe geleid dat volwassen mannen fouten maken die verwoestende gevolgen kunnen hebben voor hun intieme en algemene gezondheid. Ik zal jullie 7 echte gevallen vertellen die ik heb behandeld, waarbij ik altijd de identiteit van mijn patiënten bescherm, maar de feiten wel correct weergeef. Elk verhaal vertegenwoordigt duizenden andere mannen die in stilte lijden, zonder te weten dat kleine veranderingen in hun gewoonten jaren van lijden en pijnlijke behandelingen zouden kunnen voorkomen. De eerste fout die ik wil behandelen is misschien wel de meest voorkomende en gevaarlijkste: masturbatie met overmatige kracht. Na de seks die ik leerde Jan kennen, 60 jaar oud, gepensioneerd bouwvakker, wonend in Utrecht. Jan had altijd een actief seksleven, maar na de menopauze van zijn vrouw, begon hij vaker tot masturbatie zijn toevlucht te nemen. Als man die gewend was aan zwaar werk, paste Jan dezelfde kracht toe die hij gebruikte bij zijn gereedschap, tijdens de intieme handeling. Bijna 2 jaar lang hield hij dit patroon vol zonder de schade te beseffen die hij aanrichtte. Jan kwam bij me op consult met hevige pijn in de bekkenstreek, moeite met plassen en wat hem het meest zorgen baarde, bloed in zijn sperma. De onderzoeken toonden een ernstige chronische prostatitis en microletsels in de penisweefsels die zijn erectiele functie aantasten. Wat Jan niet wist, is dat na de seks de weefsels van de penis en de prostaat brozer en minder elastisch worden. Overmatige kracht tijdens masturbatie kan microtrauma's veroorzaken, die zich in de loop van de tijd opstapelen, wat leidt tot chronische ontstekingen, weefselfibrose en in extreme gevallen permanente erectiestoornissen. Tijdens het ouder worden neemt de collageenproductie aanzienlijk af, waardoor de penisweefsels minder bestand zijn tegen druk. Studies tonen aan dat mannen boven de 60 die masturberen met overmatige kracht, dat stiever pijn meer kans hebben om de ziekte van Peyronie te ontwikkelen, een aandoening die peniskromming en pijn tijdens de erectie veroorzaakt. Jan had 6 maanden anti-inflammatoire behandeling, bekkenfysiotherapie en radicale veranderingen in zijn gewoonten nodig, om een deel van zijn seksuele functie te herstellen. Als je nog steeds luistert en enkele van deze tekenen herkent, reageer dan met een shot. Je intieme gezondheid verdient deze aandacht, maar als je hier al van geschrokken bent, wacht dan tot je hoort wat er nog komt, want de tweede fout is nog veel voorkomender en kan je nu op dit moment overkomen. De tweede verwoestende fout die ik zie, is masturbatie zonder adequate smering. Pieter, 60 jaar, gepensioneerde accountant uit Amsterdam, was altijd zeer discreet over zijn intieme leven. Getrouwd gedurende 40 jaar, begon hij een verminderde libido bij zijn vrouw te merken, en nam hij zijn toevlucht tot masturbatie als vorm van seksuele verlichting.
Peter geloofde dat natuurlijke smering voldoende zou zijn, zoals altijd het geval was geweest in zijn jeugd. Wat Peter niet wist, is dat na de seks de productie van preseminale vloeistoffen drastisch afneemt, tot wel 60% bij sommige mannen. Gedurende 8 maanden masturbeerde hij zonder adequate smering, waardoor hij herhaaldelijke microletsels aan de huid van zijn penis veroorzaakte. Toen hij bij me op consult kwam, vertoonde Peter ernstige schilfering, kleine scheurtjes in de ekel en bloedingen na de masturbatie. De onderzoeken toonden een aandoening aan die chronische balanitis door mechanisch trauma wordt genoemd, een aanhoudende ontsteking van de ekel veroorzaakt door overmatige wrijving. Bovendien creëerden de constante microletsels een omgeving die gunstig was voor secundaire bacteriële infecties. Peter ontwikkelde een terugkerende peniele candidiasis, die maanden duurde om volledig onder controle te krijgen. De mannelijke genitale huid verliest na de seks tot 30% van zijn natuurlijke elasticiteit. Zonder adequate smering veroorzaakt elke beweging tijdens de masturbatie microtrauma's die kunnen evolueren naar grotere letsels. Urologische studies tonen aan dat oudere mannen die masturberen zonder smering 20% meer kans hebben om verworven phimosis te ontwikkelen, een aandoening waarbij de voorhuid stijf wordt en de intieme hygiëne bemoeilijkt. Peter moest 3 maanden lang helende zalven gebruiken, antibiotica om secundaire infecties te bestrijden, en leerde hij adequate smeertechnieken aan. Tegenwoordig begrijpt hij dat investeren in een kwaliteitskleimiddel een investering is in zijn intieme gezondheid op lange termijn. Reageer met 2 als jij of iemand die je kent soortgelijke problemen heeft gehad. Het is vaker voorkomend dan we denken, en er is geen reden om je te schamen. Maar de derde fout die ik nu zal vertellen, is iets dat je leven op dit moment in gevaar kan brengen. En de meeste mannen vermoeden dit niet eens. De derde dodelijke fout die ik in mijn klinische praktijk identificeer, is masturbatie tijdens pieken van hoge bloeddruk. Ik leerde Robert kennen, 60 jaar oud, voormalig handelaar uit Rotterdam, die altijd een voorgeschiedenis van gecontroleerde hypertensie met medicijnen had. Robert hield een regelmatig patroon van masturbatie aan, meestal 's morgens vlak na het wakker worden. Wat hij niet wist, is dat hij de handeling juist op het moment uitvoerde dat zijn bloeddruk van nature de hoogste pieken van de dag bereikt. Tijdens een orgasme kan de bloeddruk tijdelijk stijgen met 40 tot 100 mmHg, en de hartslag kan oplopen tot meer dan 150 slagen per minuut. Bij jonge mannen wordt deze verhoging goed verdragen door het cardiovasculaire systeem. Bij mannen boven de 60 jaar vooral, die met een voorgeschiedenis van hypertensie, diabetes of hartproblemen, kan deze cardiovasculaire stress echter fatale gevolgen hebben. Robert had een episode die hij beschreef als de ergste hoofdpijn uit mijn leven, tijdens een orgasme op een dinsdagochtend. Hij voelde zich ernstig duizelig, had wazig zicht en pijn op de borst die langer dan een uur aanhield. Angstig zocht hij de eerste hulp op, waar hij gediagnosticeerd werd met een ernstige hypertensieve crisis die had kunnen leiden tot een beroerte of hartaanval. Vervolgonderzoeken toonden aan dat Robert pieken had van 420 tot 120 mmHg tijdens seksuele activiteit, waarden die een acuut levensbedreigend risico betekenen. Cardiologische studies tonen aan dat mannen boven de 60 jaar 100% meer kans hebben op cardiovasculaire gebeurtenissen tijdens intense seksuele activiteit, wanneer dit plaatsvindt bij een verhoogde bloeddruk. Robert moest zijn antihypertensieve volledig aanpassen, de timing van zijn intieme activiteiten wijzigen en leren zijn bloeddruk te controleren voor elke seksuele activiteit. Tegenwoordig begrijpt hij dat seksueel genot altijd gepaard moet gaan met cardiovasculaire veiligheid. Als u hoge bloeddruk heeft en hier nooit over nagedacht heeft,
neem dan dringend contact op met uw cardioloog. Uw leven kan hiervan afhangen, maar de vierde fout die ik nu zal onthullen, kan uw prostaat stilletjes beschadigen zonder dat u het merkt. De vierde alarmerende fout is masturbatie met geforceerde of ingehouden ejaculatie. Willem Ford 20 jaar gepensioneerde leraar uit Amsterdam, was altijd een zeer beheerste persoon in al. Deze eigenschap weerspiegelde zich ook in zijn intieme leven. Willem ontwikkelde de gewoonte om de tijd tot het orgasme bewust te verlengen, soms de ejaculatie enkele minuten in te houden, in de overtuiging dat dit zijn plezier zou vergroten. Wat Willem niet begreep, is dat na de 60 jaar de prostaat van natuur al in omvang toeneemt en veranderingen in zijn functie kan vertonen. Het forceren van het inhouden van de ejaculatie of proberen met overmatige kracht te ejaculeren, creëert extra druk op dit reeds geprikkelde orgaan. Bijna een jaar lang hield Willem dit patroon vol, totdat hij constante bekkenpijn en progressieve moeite met urineren begon te ervaren. Onderzoeken onthulden dat Willem een voor zijn leeftijd ernstigere benigne prostaathyperplasie had ontwikkeld, naast tekenen van chronische prostaatcongestie. Het constante inhouden en forceren tijdens de ejaculatie had een ontsteking veroorzaakt, die de prostaatgroei versnelde en de urinefunctie aantastte. De prostaat van oudere mannen is gevoeliger voor mechanische trauma's en overmatige druk. Urologische studies tonen aan dat frequente geforceerde of ingehapte ejaculatie het risico op het ontwikkelen van chronische prostatitis bij mannen boven de 60 jaar met wel 4% kan verhogen. Bovendien kan deze praktijk bijdragen aan de vroegtijdige ontwikkeling van obstructieve urinewegklachten. Willem moest behandeld worden met alpha-blokkers om de urineflow te verbeteren, ontstekingsremmers om de prostaatcongestie te verminderen en specifieke instructies over gezonde ejaculatietechnieken voor zijn leeftijd. De behandeling duurde 4 maanden, maar Willem herstelde zijn normale urinefunctie en leerde de natuurlijke grenzen van zijn lichaam te respecteren. En hier moet ik een belangrijke pauze inlassen in ons gesprek. Als u tot hier bent gekomen, merkt u waarschijnlijk dat deze informatie een echt verschil kan maken in uw leven, of in het leven van iemand van wie u houdt. Dit zijn informatie die zelden openlijk worden besproken, maar die jaren van lijden en complexe behandelingen kunnen voorkomen. Daarom, als deze inhoud nuttig voor u is, wil ik u een verzoek doen: abonneer u op ons kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Dit is niet alleen om het kanaal te helpen groeien, maar omdat ik regelmatig essentiële medische informatie zoals deze deel, die letterlijk levens kan redden en de kwaliteit van leven van duizenden mensen kan verbeteren. Kwalitatieve medische informatie moet bij degenen komen die het nodig hebben, en uw abonnement helpt daarbij. Nu gaan wij verder, want de 5e fout, die ik zal vertellen, kan een gevaarlijk voedingstekort in uw lichaam veroorzaken. De 5e verwoestende fout is zeer frequente masturbatie, zonder adequate voedingsaanvulling. Ik leerde Edward, 66 jaar gepensioneerd ingenieur uit Rotterdam, kennen die na het overlijden van zijn vrouw 3 jaar geleden de frequentie van masturbatie aanzienlijk had verhoogd als een manier om met de eenzaamheid om te gaan en zijn seksuele gezondheid actief te houden. Edward masturbeerde tot wel 5 keer per week, in de veronderstelling dat hij goed voor zijn prostaat zorgde. Wat Edward niet wist, is dat elke ejaculatie een aanzienlijk verlies van essentiële voedingsstoffen vertegenwoordigt. Zink, selenium, specifieke eiwitten, B-vitaminen en magnesium. Bij jonge mannen wordt dit verlies snel aangevuld door het lichaam. Na de 60 jaar neemt het vermogen tot intestinale absorptie echter af.
en wordt de aanvulling van deze voedingsstoffen langzamer en minder efficiënt. Na 8 maanden met deze hoge frequentie begon Edward tekenen te vertonen die hij aanvankelijk toeschreef aan normale veroudering, chronische vermoeidheid, verlies van spiermassa, verminderde libido, geheugenproblemen en frequente verkoudheden. Toen hij bij mijn praktijk kwam, maakte hij zich zorgen over een mogelijke depressie, omdat hij zich constant voetloos voelde. Laboratoriumonderzoek onthulde ernstige tekorten aan zink en selenium, 2 mineralen, die essentieel zijn voor de immuunfunctie, testosteronproductie en prostaat. Edward had zinkwaarden 40% onder de norm en selenium 35% deficiënt. Voedingsstudies tonen aan dat mannen boven de 60 jaar die een hoge frequentie van ecolatie handhaven zonder adequate suppletie voor de stiver meer kans hebben op het ontwikkelen van voedingstemporten die de immuun- en hormoonfunctie kunnen beïnvloeden. Edward had gedurende 3 maanden begeleide suppletie nodig, aanpassingen in zijn dieet om voedingsmiddelen rijk aan zink en selenium op te nemen en een vermindering van de frequentie van masturbatie tot 3 keer per week. Na 4 maanden behandeling herstelde Edward zijn energieniveau en begreep hij het belang van evenwicht tussen seksuele activiteit en voedings. Deel 3 gezondheid na de seks. 7 veelgemaakte fouten tijdens masturbatie. Commentaar 3. Als je nooit hebt nagedacht over de relatie tussen ecolatie en voedingsverlies. Het is een zelden besproken, maar fundamenteel aspect van de mannelijke gezondheid na de seks. Maar de 6e fout, die ik nu zal bespreken, kan je blootstellen aan ernstige infecties en zelfs sepsis. De 6e gevaarlijke fout is masturbatie, zonder adequate intieme hygiëne. Ik presenteer het geval van Jan, 70 jaar, gepensioneerde boer uit de buurt van Utrecht. Een eenvoudige man die altijd basaal hygiëne had, maar de specifieke behoeften van intieme verzorging na zijn seks niet begreep. Jan hield vast aan de gewoonte om te masturberen, zonder eerst zijn handen te wassen en zonder de genitale regio voor en na de handeling goed te reinigen. Wat Jan niet wist, is dat met het ouder worden het lokale immuunsysteem van de genitale regio minder efficiënt wordt in het bestrijden van bacteriën en schimmels. Bovendien creëren kleine microscopische verwondingen die tijdens masturbatie kunnen ontstaan. Toegangspoorten voor pathogene micro-organismen. De prostaat van oudere mannen is ook vatbaarder voor opstijgende infecties via de urethra. Na enkele maanden van deze onjuiste gewoonten ontwikkelde Jan een balanitis die evolueerde naar een bacteriële urethritis. Wat begon als een lichte irritatie, veranderde in branderig gevoel bij het urineren, purulente afscheiding en uiteindelijk een acute bacteriële prostatitis, die een ziekenhuisopname vereiste. Jan kwam met hoge koorts, koude rillingen en intense bekkenpijn in het ziekenhuis aan. Microbiologische onderzoeken toonden de aanwezigheid van E. coli en darmstof die door onvoldoende hygiëne naar de genitale regio was gemigreerd. Urologische studies tonen aan dat mannen boven de 60 jaar 200% meer kans hebben om genitourinare infecties te ontwikkelen als ze geen adequate protocollen voor intieme hygiëne tijdens masturbatie volgen. Jan had 7 dagen intraveneuze antibiotica nodig, gevolgd door nog eens vertentiestatus. Dagen orale antibioticums. Het gestel was traag en pijnlijk, maar diende als een belangrijke waarschuwing over de noodzaak van specifieke intieme hygiëne op latere leeftijd. Het wassen van de handen met antibacteriële zeep voor masturbatie
Het goed reinigen van de genitale regio en het houden van schone en geknipte nagels zijn essentiële maatregelen die ernstige infecties kunnen voorkomen. Als je nooit over deze details hebt nagedacht, is het tijd om ze op te nemen in je zelfverzorgingsroutine. We komen aan bij de zevende en laatste fout, die misschien het subtielste, maar ook een van de gevaarlijkste, is masturbatie als ontsnapping aan onbehandelde psychische gezondheidsproblemen. Ik leerde Willem kennen, 16 jaar, gepensioneerde bankier uit Amsterdam, die na pensionering een moeilijke aanpassingsperiode doormaakte, zich nutteloos en gekleineerd voelde. Willem begon masturbatie te gebruiken als een manier om de angst en depressie die hij ontwikkelde te verlichten. Wat Willem niet besefte, was dat hij een vicieuze cirkel creëerde. Hoe meer hij masturbatie gebruikte als emotionele ontsnapping, hoe meer hij het vermeden om zijn echte psychologische problemen aan te pakken. Geleidelijk aan nam de frequentie toe tot 2 keer per dag, telkens wanneer hij zich angstig of depressief voelde. Masturbatie werd zijn belangrijkste instrument voor emotionele regulatie. Na verloop van tijd had Willem steeds intensere stimulatie nodig om dezelfde emotionele verlichting te bereiken, wat leidde tot agressievere praktijken die lichamelijke verwondingen begonnen te veroorzaken. Bovendien nam de sociale isolatie toe, omdat Willem liever thuis bleef om te masturberen dan zijn emotionele problemen in therapie of met vrienden aan te pakken. Toen hij uiteindelijk bij mijn praktijk kwam, vertoonde Willem genitale verwondingen door repetitief trauma, maar vooral tijdelijke teken van matige depressie die zich gedurende 2 jaar had verergerd. Psychologische studies tonen aan dat oudere mannen die seksuele activiteit gebruiken als het belangrijkste mechanisme voor emotionele ontsnapping van 60% meer kans hebben om ernstige depressie en angststoornissen te ontwikkelen. Willem had gespecialiseerd psychologische begeleiding, antidepressief, onder psychiatrische supervisie en begeleid, als masturbatie, als aanvulling, niet als vervanging van adequate psychologische zorg, nodig. De geïntegreerde behandeling duurde 6 maanden, maar Willem herstelde zijn geestelijke gezondheid en ontwikkelde gezonde strategieën voor emotionele restore. Masturbatie moet een natuurlijke uiting van seksualiteit zijn, geen ontsnappingsmechanisme voor emotionele problemen. Als je merkt dat je seksuele activiteit gebruikt om angst, depressie of andere emotionele problemen te vermijden, zoek dan professionele hulp bij een psycholoog of psychiater die gespecialiseerd is in ouderenzorg. Nu ik deze 7 echte en alarmerende verhalen heb gedeeld, wil ik benadrukken dat mijn bedoeling niet is om iemand te schrikken of schuldgevoelens te creëren over masturbate. Integendeel, masturbate is een natuurlijk en gezond onderdeel van de menselijke seksualiteit op elke leeftijd. Wat ik wil benadrukken is dat ons lichaam na de sexting aanzienlijke verandering ondergaat. Die Anpassungen in onze intieme Gewohnten vereisen. Het goede nieuws is dat alle problemen die ik heb beschreven kunnen worden voorkomen met adequate informatie en kleine aanpassingen in de routine. Ik zal nu de praktische aanbevelingen delen die je intieme gezondheid kunnen transformeren en Deze problemen kunnen voorkomen. ten eerste over de kracht tijdens masturbatie na de sexting is zachtheid essentieel. Gebruik zachte en gecontroleerde bewegingen met respect
voor de natuurlijke gevoeligheid van de wereld. Je altijd veel kracht hebt gebruikt, heb je een paar weken nodig om je aan de nieuwe techniek aan te passen, maar je lichaam zal het je op lange termijn danken. Ten tweede, oversmering. Investeer in een kwaliteitslubricant, bij voorkeur Het voorkeur op waterbasis en zonder geur of kleurstoffen. gebruik royaal en breng opnieuw aan wanneer nodig. Onthoud, adequate smering is geen luxe, maar een medische noodzaak. Ten derde, over de bloeddruk. Controleer regelmatig je bloeddruk en vermijd seksuele activiteit tijdens hypertensiefkeken. Als je een voorgeschiedenis hebt van cardiovasculaire problemen, bespreek dan met je cardioloog de beste tijden en omstandigheden voor veilige seksuele activiteit. Ten vierde, over ejaculatie. Vermijd het forceren of vasthoud van ejaculatie. Laat het proces op natuurlijke wijze verlopen, met respect voor het ritme van je lichaam. Als je moeite hebt met ejaculeren, zoek dan medische hulp in plaats van het proces te forceren. Vijfde, over frequentie en voeding. Beperk masturbatie tot maximaal 3 keer per week en zorg voor een voeding rijk aan zink, mager vlees, noten, selenium, brazilnoten en bifi. Overweeg suppletie na overleg met een arts. Zesde, over hygiëne. Was altijd je handen met antibacteriële zeep voor masturbatie. Reinig het genitale gebied met lauwwarm water en neutrale zeep. Houd je nagel schoon en geknipt en weinig jezelf ook na afloop. Zevende, over mentaal gebruik masturbatie als een natuurlijke expressie van seksualiteit, niet als een ontsnapping aan emotionele problemen. Als je een Emotionele afhankelijkheid van seksuele activiteit ervaart, zoek dan professionele psychologische hulp. naast deze specifieke aanbeveling wil ik enkele oude, ongemiddellijk medisch advies vereisen. Bloed in het sperma Of de urine na masturbatie, pijn die langer dan 24 uur aanhoudt, na behandeling, wonden die binnen een week niet hellen, veranderingen in de kleur of geur van de penis, afscheiding, toenemen, de moeite met plassen en pijn of onvermaak tijdens een erectie. Het is ook essentieel om regelmatig een check-up te laten doen bij een uroloog. Na je seks, in jaarlijkse controles, maakt het mogelijk om prostaatverandering vroegtijdig te identificeren. De Algemene seksuele functie te beoordelen en gepersonaliseerde adviezen te ontvangen voor uw specifieke situatie. Onthoud dat seksualiteit op later leeftijd een recht is en een belangrijke bron van fysiek en emotioneel welzijn. Laat metes otabosie niet beletten om adequate medische informatie te zoeken om te genieten van een gezond en veilig seksleven. Ik wil ook de belangrijkheid benadrukken van een open dialoog met zorgverleners. Veel mannen schamen zich om intieme kwesties met artsen te bespreken, maar deze communicatie is essentieel om ernstige problemen te voorkomen. Onthoud dat wij zorgverleners voorbereid zijn om deze kwesties op een natuurlijke en volledig vertrouwelijke manier te behandelen. Als je getrouwd bent of een partner hebt, betrek hem dan bij dit gesprek. Open communicatie over seksualiteit kan relatie versterken en bijdragen aan een meer bevredigend en veilig intiem leven voor jullie beiden. Aarzel niet om relatietherapie te zoeken die gespecialiseerd is
in seksualiteit, op later leeftijd, indien nodig. Voor familieleden die oudere mannen begeleiden, let op indirecte signalen die op problemen kunnen wezen, plotselinge, sociale isolatie, stemmingswisselingen, frequente klachten, veranderingen in plaatsgewoonten en aarzeling om medische hulp te zoeken. Soms kan een respectvol en liefdevol gesprek het verschil maken. Tot slot wil ik benadrukken dat elk van de 7 fouten die ik heb gepresenteerd, de verhalen die ik heb gedeeld hoeven zich niet te herhalen. Kwalitatieve informatie is het beste preventieinstrument dat we hebben. Deel deze informatie met andere mannen van uw leeftijd. Praat met uw arts over deze kwesties tijdens uw volgende consult en behandel vooral uw intieme gezondheid met dezelfde zorg die u besteedt aan andere aspecten van uw gezondheid. Onthoud waardig ouder worden om te behouden van een gezonde en veilig seksuele. U verdient het om van aspecten van het leven te genieten met kwaliteit en welzijn, ongeacht uw leeftijd. Als deze informatie nuttig voor u was, reageer dan met een 4, zodat ik weet dat deze informatie de juiste mensen heeft bereikt. En als u iemand kent die dat zou kunnen hebben bij deze richtlijn, deel ze dan op verantwoorde wijze. Kwalitatieve medische informatie redt levens en verbetert de levenskwaliteit. Uzelf respecteer uw lichaam, zoek professionele begeleiding wanneer nodig en onthoud uw intieme gezondheid maakt integraal deel uit van uw. Het is nooit te laat de juiste keuzes te maken en met meer kwaliteit en veiligheid